Lisette, het programma is nu een 3 maanden live ongeveer. Hoe gaat het? Wat zijn de eerste reacties? Nou, ondernemers weten ons al goed te vinden. We krijgen veel telefoontjes, mailtjes, gesprekken met ondernemers die verschillende vragen hebben. Wat voor vragen krijgen u zoal? Dat varieert van eerste ideeën en daar willen ze over sparren. Tot het zoeken van bepaalde kennis, expertise, tot aan het zoeken van financiering. Kunnen jullie ook echt op alle vragen ingaan? Nee, we kunnen niet op alle vragen ingaan, wel op heel veel vragen. We kunnen natuurlijk met de ondernemers sparren. Wij kunnen ze in contact brengen met bepaalde partijen uit ons netwerk. Denk aan andere ondernemers, denk aan kennisinstellingen, denk aan adviseurs. We helpen ze ook met de eerste stappen bij hun vernieuwende idee. Dat doen we door middel van onze eigen instrumenten. Vandaag zijn we bij Leon Hermans van Eetwinkel Ambacht. Leon had zo'n vernieuwend idee en wil een horecaconcept ontwikkelen naast zijn reguliere bedrijf. En heeft daarbij oog voor duurzaamheid en gezondheid en dat sprak ons direct heel erg aan. Leon, hoe zijn jullie op het idee gekomen om hier dit brede horecaconcept neer te zetten? Ja, ik ben slager. We hebben een ambachtelijke slagerij in Weert. Eigenlijk heb ik al jaren het idee om het slagersambacht te combineren met wat horeca. Ik vind het heel leuk als mensen gewoon mijn producten kunnen proeven. Met een lekker drankje erbij en kunnen genieten van deze hele mooie omgeving hier. Want wat houdt het concept concreet in, het concept Eetwinkel Ambacht? Het is een concept waarbij horeca gecombineerd wordt met winkel. De mensen kunnen op het terras of in de eetkamers producten bestellen en vervolgens ook in de winkel kopen. En wat voor producten kunnen ze hier kopen of nuttigen? Ja, ik heb als achtergrond ben ik slager. Dus natuurlijk zullen hier een hele mooie ambachtelijke slagerij vleesproducten te koop zijn. Maar ook andere lokale streekproducten. Hebben jullie nog een tip voor andere ondernemers uit deze sector, uit de sector toerisme en recreatie? Ja, absoluut. Hou het vooral lokaal. Echt, ga die samenwerking aan met lokale ondernemers. Dat zorgt ervoor dat iedereen ook echt een eerlijke prijs krijgt voor zijn producten. Korte ketens, transparantie. Wat staat er de komende maanden op de planning bij jullie? En wij ook een aantal evenementen. Bijvoorbeeld een evenement over van, ik heb een idee, maar hoe kan ik dat nou zo snel mogelijk op papier zetten of mijn idee ook pitchen aan bijvoorbeeld een financierder. Maar we gaan ook kijken naar een aantal ontwikkelingen die er zijn met betrekking tot digitalisering. Nou, mijn collega Lisette en ik, we zijn altijd maar een telefoontje of e-mail verwijderd van elke ondernemer in Limburg, zeggen we. Dus bel ons gerust, stuur een e-mail, neem contact op via de website. Op verschillende mogelijkheden kun je met ons contact opnemen. Oké, dus je hoeft niet al een heel masterplan klaar te hebben liggen voor dat eerste contact? Nee, absoluut niet. Het is juist heel erg fijn om eerst even telefonisch contact met elkaar te hebben. Of dat we een kopje koffie komen drinken. Om te kijken van, wat voor een goed idee heb jij als ondernemer? En is het iets om binnen dit programma een voucher aan te vragen of een innovatieproject in te dienen?